Cambuur kreeg juster NEC, de koprenner van de Jupiler League, op visite. Een verslag van Andor Faber. De eerste kans van Cambuur is voor Justin Mathieu. Hij kapt hem hier goed vrij, maar zijn schot wordt blokt en NEC kan uitverdieren. In de omschakeling is de ploeg uit Nijmegen dan gevaarlijk. Hier krijgt Ferdi Kadioglu de bal, maar Erik Cummins, keeper van Cambuur, hij komt goed uit zijn goal en voorkomt je mij dat NEC op 1-0 komt. Voor het skoft komt NEC dochs op een voorsprong. Atjaba stiet hier volslijn vrij bij de eerste peel. En hij kan de 1-0 voor NEC binnentikje. Verdierningsflater van Cambuur. Want Atjaba die mij vanzelf nooit zou vrijstaan. Dochs krijgt Cambuur nog de kans om voor het skoft op Lieke Zichten te komen. De oval is fantastisch. Maar hij is alleen nog de kers op de taart die mist. Want Justin Mathieu zit de bal er net in. In de tweede helft komt Cambuur dan goed uit de kleikamer. En let op, een prachtige bal van Daniel Crowley. En het armheidje, dat is haast nog mooier, van Jordi van Delen. Hij zet in de 51ste minuut de 1-1 op het scorebord. Het is weer een prachtige assist van Crowley. Zijn vierde assist in 4 wedstrijden. En het armheidje van Jordi van Delen is voor Zelzek fantastisch. Maar zijn verkeerde voert nog wel. Hij ging er altijd fantastisch in. Ik kreeg een goede bal van Daniel in de diepte en ik dacht van ik schiet hem gewoon binnen. En hij ging uiteindelijk fantastisch in. Die gaat hij niet zo snel meer maken. Ik vroeg nog of hij links of rechts was, maar hij is toch echt rechts. Maar nou, vanavond is hij tweebenig, zegt hij. Ja, ik ga hem zeker nog even terugkijken. Ik heb hem nog niet teruggezien, maar ik ga het zeker een paar keer terugkijken. Cambuur had dan een goede fase en zet dan terug. Het is Daniel Crowley, de man die de oranje 2 wedstrijden de peel en de lat rekken. En je verwacht je het net. Ek Joet shit, hij werd in de latte. Dan gaat NEC op ziek naar de voorsprong. Het is Steven Langiel. Hij jouwt een voorzet of een schot. Wat is het ijs? De bal gaat in elk geval Vardel. De laatste kans van de wedstrijd komt Taston via Langiel. Van Delen gliert je Ruud. Langiel jouwt de voorzet. En via Anas Atjaba gaat de bal Njonken. Het zwaagt ervoor dat de wedstrijd tussen Cambuur en NEC in 1-1 eindigt. NEC koploper, dan gelijkspel op voorhand zeg je misschien van nou dat is prima resultaat. Maar goed, als wij echt verder willen en je kijkt ook naar fases van wedstrijden. Ja, dan is ongeacht tegen wie je speelt, moet je ook zelf jezelf belonen en uiteindelijk die 3 punten eruit halen. En dat is net dat laatste setje wat we onszelf moeten geven. En nou ja, hopelijk krijgen we dat de komende weken voor elkaar.